Hey, het is ik. Ik sta hier momenteel in een backstage van Hype Event. En dat is omdat ik jullie graag een keer zou meenemen en alles zou tonen. Ik ga jullie nu wel zeggen, ik ben heel de week ziek geweest, ben nog altijd niet genezen. Dus dat hoor je obviously. Hier worden artiesten ontvangen. Het is hier nu nog niemand, want het is een maar 10 à 9. Ik ben hier een beetje vroeg. Er is aan iedereen gedacht. PlayStation voorzien, alles. Dus straks neem ik jullie graag terug mee naar hier, als het wat drukker is. En als er hier natuurlijk toffe artiesten zijn. Maar ik ga jullie eerst een keer een rondleiding geven in de zaal en de entree. Want dat is wel, zoals vorig jaar, weer dik in orde. Hier heb je dan het podium. En vanaf hier staat het publiek dan. Daar heb je de VIP en de bar. Oké, het is eigenlijk niet logisch dat ik achterwaarts begin, maar hier heb je dan deze entree. Zoals dat je ziet wordt iedereen op een heel lieve manier ontvangen. Ik heb hier superleuk! Weten jullie nog, ik heb ooit een keer een ei kapot gekletst op iemand zijn hoofd. Dat was op zijn hoofd! En die is jarig! Ja, ik heb jaren nog zien. Kan nog altijd nee, is een aardige dat je kunt zien, dus ja. Dat is hier een van de backstage mannen. Onze vaders zijn BFF's. Sowieso. Alleen mijn stiefvader Ja, en zijn vader, en ja. mijn vader. Obviously, met niet dezelfde kleur, maar oké. She's my sister. Ja. So don't touch her. Kus mijn kloot. Met je muggen. Stukjes met choco. Ik dacht dat Elias hier was, maar het is Brahim. Hallo. Disappointment level is too big. Het is niet waar. Aan het eerste ingang. Oké, we gaan naar artiesten ingang. Hype Event, laat je even horen. Oké, ze zijn nu aan de artiesten ingang. Dus, we zijn hier ook. Het is de slom. Wat een organisatie. Nee, het is een grapje. Jonathan Belair, Luc Belair, champagne. Dat is trouwens die dat allemaal organiseert. Piano. Proficiat man, zit goed bezig. Dat is dus de man achter Hype Event. Het brein achter Hype Event. Shout out naar u. Momenteel is Ex on the Beach een plasje aan het nemen. En er doet die vriendin mee van mijn interpretation uit. En ik ben kapot trots op haar. Normaal vind ik mensen die naar meedoen, maar geen gaan jullie niet. Nee, ik gun iedereen. Maar zij gaat dat kapot goed doen. Ik was in klas elke dag naar haar aan het kijken. Ik vind haar zo mooi. Ik heb gehoord dat ze hier ook is. Het is heel lang geleden dat ik haar gezien heb. Dus ik ga straks hallo zeggen. Ondertussen is de rest daar pipi aan het doen. Hallo. Hoi, hoi. Kijk, dat is Brody. Lier mag er ook zeker bij komen. Oh, fijn dat jullie er ook Iedereen is welkom, iedereen is welkom. Dus, zoals dat jullie weten, zijn hier in Waregem. Ja. Wat vind je van ons accent? Ben je Gent? Nee, totaal niet. Jawel, ik vind het hetzelfde als Gent. Nee, dat is iets heel anders nog. Jawel, wel een beetje, wel een beetje. maar Ik vind een beetje hetzelfde als Stacy. Misschien, Ja, wel een beetje Stacy. Ja, wel hè? echt. Vind je? Maar ik praat nog Savoy, ik praat niet echt met Maar dialect. die Hand. Dat zijn ze niet hand. Nee, totaal niet. Dan heb ik al gelijk dat het, snap je? Dat het al gelijk uit Ga hetzelfde je ding één komt. West-Vlaams woord Oké, leren? leer mij het. Muggenheugen. Wat? Muggen. Muggenheugen. Ja, goed zo. Muggenheugen. Jij bent Vlaam, je hebt veel een appeltje eitje. Ja, dat is goed. Ja, voor u speciaal stutjes met choco. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Oké, dat ken ik wel. Dat is denk ik choco. Boterhammetjes met chocopasta. Ja, zie je? Ja, Ja, stutjes met choco. Zo Oké. makkelijk is het. Wat? Kus me kloten. kus mijn ballen. Ja, wauw. Ja, maar dat is... Oké, dat is als een je appeltje eitje. kent. Wat is een koppen? Een koppen. Een koppen. Een kop is voor ons in Nederland is dat €1000. Bij ons is dat een spin, maar oké. En jullie? Een spin. Een spin? Een koppen. Een koppennette, een spinnenweb. Oké. Ja. En Dat ik is heb onze echt overleefd lelijke taal. vandaag. Dus ik wil jullie warm maken voor ons leuk accent. Dankjewel. Welkom in West-Vlaanderen. En mijn suiker staat 500. You can see it on my face. Ik ben nog steeds ziek as fuck. Berlies is hier. Dus we gaan hem ook West-Vlaams leren. Dus ik ben hier met de one and only. Maar wij zijn hier niet voor vragen te stellen. Zoals dat je hoort, praat ik totaal niet als u. Ja. Nee, versta je mij? Jazeker. Ja, goed of niet? Versta je goed? Oké, dus nu praat ik nog ça va goed. Maar dus, ik heb een YouTube kanaal en mijn kijkers en mijn hele lijst met West-Vlaamse woordjes. Oké, allee. Dan Allee is bijvoorbeeld al een super West-Vlaams woord. Oké. Maar een klein voorbeeldje direct wat het moeilijkste is muggenheugen.
Nee? Nee. Oké, dat is eigenlijk het geheugen van een mug, maar dat is very obvious. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Oké, en wat is dat volgens u? Chocolade met hazelnoot. Nee! Stutjes. Stutjes. Waar doe je choco op? Stutjes. Voilà, stutten, voilà. Help me, kill. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Vla met chocolade. Nee! Stutjes. Nee, stutjes. Stutjes met choco. Waar zit de chocola op? Ja! Proficiat, boterhammen met choco, stutjes. Dat zei ik. You did not. Maar het is oké. Nu ga ik een paar West-Vlaamse woorden zeggen en je moet raden wat dat is. Oké. Een kobbe. Kopbal. Nee. Papa. Het is iets waar heel veel meisjes bang van zijn. Een kobbe. Een kobbennette. Dat is Een spin. Ja, wow! Hij bent letterlijk de eerste persoon ooit die dat kan raden, proficiat. Proficiat, echt waar, proficiat. Oké. Is er iets dat je weet van uw taal dat je heel graag in ons prachtige dialect zou horen? Ai. Kleine jongen. Kleehasje. Ai, dat is jouw nieuwe naam. Klein hasje. Kleehasje. Ga Ja. gebruiken. Swinder diep chin jaggen. Zwinder de biet. Ja. Swinder. Swinder. Ah, that shit is hard. Zwin. Swin. Deur. De. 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 Bietten. Bietten. Ja. Ja. Otkemullen. Raadsels. Nee. Otkemullen. Stel je zit aan het optreden en je publiek maakt te veel lawaai. Je wilt dat ze hun mond houden. Zeg gewoon, hey, otkemullen. Je mond houden. Ja. Stil zijn. Super. Otkemelen. Voilà. Oké, en dat was al heel goed. Echt merci dat je even tijd Geen kon probleem, maken. geen Ik probleem. waardeer het echt. Mensen, ik heb hier een primeur voor jullie. Zoals jullie weten heb ik nog gestudeerd voor lager onderwijs. En dat was hier iemand dat in mijn klas zat. Ik heb nog les gegeven aan deze jong als juffrouw Bo. Good old times. Die zat toen in het vierde leerjaar. En nu zit hij in het tweede middelbaar. Hoe oud zijn u? 14. 14 en je, kijk, je is groter dan mij. Dus ja, ik heb al even niet meer gefilmd. Maar ik heb ontdekt, deze guy heeft ook diabetes. En uw naam is? Rashid. Rashid heeft ook diabetes. We gaan nu FIFA spelen met Liefs. Pieter gaat FIFA spelen met Liefs, want ik ben te goed, dus ik ga hem dat niet aandoen. Excuse me. Just kidding. Zoals hij hoort ben ik op mijn stem kwijt. Normaal klinkt dat bij de meeste mensen cute, maar bij mij dus totaal niet. Dat is altijd in de foes. Bon, kijk, iedereen is show voor deze FIFA match. We have like an audience right here. Everyone is here, ready for our FIFA game. Bent u klaar om ingemaakt te worden? Ingemaakt worden. Weet je nog iets West-Vlaams? Kleine. Kleine... Wat? Paha? Wat? Nee man. Kleine hast. Hast. Niet met de he, met de h. Kleine hast. Muggen geheugen. Met hun geheugen. Ja, wow. Look how cute. I'm back with my horrible accent. Kent u nog iets West-Vlaams of niet? Nee. Maar je hebt al veel gedronken, hè? Muggen. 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 Hoor je dat? Muggen. Muggen. Voilà, proficiat. Dat is een flirttruc, hè, West-Vlaanderen. Oké, maar als ik een West-Vlaamse vrouw zie, dan moet ik dat doen. Ja. Dan moet ik gewoon doen. En dat is Ben. Ja, dan moet je dat zeggen dat is sowieso fixed. Ja? Ja. Oké, ik hou eraan, hè. Ja, ja, ja. Als ik volgend Zo jaar niets meedoe, van je of het jaar voorstel. erop, of Ja. Temptation, dan doe Ja, ik Muggen. Oké, doen. Oké, ja. Dat is goed. ça va. Ja. Thank you. Hey, mijn naam is Brody Bett. Ik heb een dikke lul en een muggen. Oké, Boef is hier ook. He's right there. You see the Stone Island check-in. Als ik dan nu terugkijk, heb ik echt spijt, want na het concert is Boef direct weggegaan. Niemand heeft foto's kunnen pakken, die had voor niemand tijd. Dus ik heb hem jammer genoeg geen West-Vlaams kunnen leren. En ik heb er hier echt maar een meter van gestaan en ik heb geen selfie gepakt, dus ik ben echt een stom kalf. Mijn stem is al volledig weg en ik heb hier 3 jongens bij mij. Die hebben de giveaway gewonnen, dat ze even mee mogen backstage. Dus we gaan nu liefst nog even ontmoeten. Kijk, daarvoor doen we het allemaal. Iedereen blij. Dit is een andere trein. Loco, loco.
Kom op, 10. Dan heb je deze guy. Wat van met u? Ja, Vond je het een leuke avond? Superleuk. Ja. Wat vind je van Hype Event? Super, echt. Zijn vorig jaar ook gekomen? Nee, vorig jaar niet. Het is Shame on you. Hij volgend jaar komen. Zeker weten, zeker weten. Dat soort bandjes bij mij te koop. Als papa lief zijn en ik die Charles naar ziet, kan niet en kan erin man. Kijk. Wist je dat hij West-Vlaams kan? Ja, kan je West-Vlaams? Jij kan West-Vlaams. Je kunt West-Vlaams. Hij is een kleine. Chiman, kom. Ik zweer vreemd. Oh my god! Kleine haas! Kleine haas! Dikke shoulder naar boven. Ik zou naar Dank voor de boven. kans. Dat is super graag gedaan. Bedankt om mee te doen met de giveaway. Je ziet altijd meedoen aan giveaways op mijn kanaal. Je ziet hoeveel leuke dingen dat je kunt doen. Hype Event was af. Zeer kom, het is echt de max hier. Echt de max. De max. Echt naar iedereen, echt naar hun sowieso. Dat is nog gefixt voor ons, weet toch. Love alleen maar aan iedereen. Volgen sowieso, blijven volgen. Weet toch, bang. Bang. Die blijft spelen totdat hij 1 keer wint. Ik heb al 2 keer gewonnen. Niet Nee, 1 keer gewonnen. alsjeblieft niet. Het tweede was gelijkspel. Alsjeblieft. Een vriendin van mij, dat we met mij in klas heeft gezeten, gaat nu meedoen aan Temptation Island. Lizzie! En we zijn trots op haar, dat is super. Dankjewel, dankjewel. Kijk naar allemaal kijken naar Bo, want Bo is echt interessant. En ook naar Lizzie. Ik ben zeker dat dat de enige gaat zijn die dat goed gaat doen. Bo was altijd met mij op school. En Bo had echt een dikke ass. En altijd een hakken aan. En zo, ik was in de klas altijd stiekem naar Lizzie aan het kijken. Wat? Nee. Waar gaan we leuren? Dankjewel. Dat is al heel goed. Is dat een vlog hier? Dat is een vlog. Heb jij een vlog? Dan weet je elke keer stutten met boterham eten bent. Hij heeft 2 dingen staan voor mij. Wat? Met hun hun. Wat kun je willen? Wat kun je willen vinden? Stukjes met choco. Stukjes met boterhammen, choco. Proficiat en 3 op 3. Oké. Proficiat 3 op 3. Kijk, ik ben helemaal gemotiveerd. Ik ga er nu een topdag van maken op mijn werk. Ik heb mij enorm geamuseerd. Heel jammer dat het niet gelukt is met Boef, maar absolutely niet mijn schuld. Want Boef was ten eerste al heel laat. En blijkbaar heeft er iemand mijn flesje water of zo gegooid. I don't know. Maar oké, ik snap hem wel. Ik zou ook gewoon direct weggaan. Die is gewoon van het podium in zijn busje gesprongen. Niemand heeft er iets kunnen tegen zeggen of zo. Maar kijk, misschien lukt dat ooit nog. Ik ben al steeds heel blij dat het gelukt is met Liefs. Want die wil ik echt al lang ontmoeten. Ik vind die zalig. Het was eigenlijk echt wel random. Ik heb altijd wel zoiets in mijn hoofd van hoe dat de avond kan gaan. Van de 2 keer dat de Hype Event is geweest, is het nog geen enkele keer geweest of dat ik dacht. Maar wel telkens beter. Dus ik wou nog een keer een super dikke merci doen naar iedereen. Maar vooral ook naar Keanu. Want ja, hem doet zoveel ook. Dat is zijn idee. Die steekt daar tijd in. En al de andere mensen. Want hem zoveel mensen hun best gedaan voor de Hype Event weer al zo leuk te maken. Of dat was. En meer heb ik eigenlijk niet te vertellen. En meer moet ik ook eigenlijk niet vertellen. Want ik heb bijna geen stem meer. Dus even alleen dat ik nog een keer zo'n video heb gemaakt van West-Vlaams leren. Maar als jullie willen dat ik dat nog een keer doe of zo van... Allee, jullie willen nu alleen nog maar Sims video's. Ben ik zo saai. Nee, laat het mij zeker weten. Laat ook weten met wie. En dan zien we tot hoever dat de regel valt. Merci voor het kijken. Deel de liefde. En kom sowieso volgend jaar naar Hype Event 2020. Hoi. Tot ik er weer zie. Met of zonder een stem. Doei.